In deze clip vertel ik u over het maken van een profielkeuze en de studiekeuze binnen het voortgezet onderwijs. Op de HAVO en het VWO moeten leerlingen in de derde klas een profielkeuze maken. Met de profielkeuze kiest de leerling de richting die hij na het voortgezet onderwijs opgaat. De 4 verschillende profielen richten zich op verschillende onderwerpen en vakgebieden. Voor de HAVO en het VWO zijn de profielen hetzelfde, maar de vakken binnen het VWO zijn meer wetenschappelijk. Dit zijn de 4 profielen. Binnen het profiel Natuur en Techniek richten leerlingen zich op techniek en wetenschap. Vakken zoals wiskunde, natuurkunde en scheikunde komen hier aan bod. Binnen het profiel Natuur en Gezondheid richten leerlingen zich op de biologische en medische wereld. Hier komen vakken zoals biologie, wiskunde en scheikunde aan bod. Het profiel Economie en Maatschappij richt zich op maatschappelijke onderwerpen. Vakken zoals economie, management en organisatie en aardrijkskunde komen hier aan bod. Het laatste profiel, Cultuur en Maatschappij, richt zich op de culturele kant van de maatschappij. Leerlingen kunnen binnen dit profiel kiezen uit vakken zoals muziek, geschiedenis en aardrijkskunde. Hoe kies je een profiel? Bij het kiezen van een profiel zijn er 2 vragen belangrijk. Waar liggen de interesses van de leerling? En tot welke studies geven de verschillende profielen toegang? Ten eerste moet uw kind zichzelf afvragen waar het goed in is. Dit is bijvoorbeeld te ontdekken door de volgende vragen te stellen. Wat vind ik leuk en waar liggen mijn interesses? Wat zijn mijn talenten? Welke persoonlijkheidskenmerken heb ik? Welke vakken vind ik interessant? Ten tweede is het belangrijk om rekening te houden met de studies die uw kind kan volgen met de verschillende profielen. Wanneer een leerling bijvoorbeeld het profiel Cultuur en Maatschappij volgt, dan kan die niet meteen toegelaten worden tot de studie geneeskunde, omdat hier een aantal verplichte vakken voor nodig zijn, zoals biologie en scheikunde. Wanneer uw kind hulp nodig heeft bij het maken van deze keuze, dan kan het een profielkeuzetest doen of een studiekeuzetest op studiekeuze123.nl. Sommige leerlingen weten meteen wat ze willen studeren en anderen vinden dit een stuk lastiger. Bij het maken van een studiekeuze is het belangrijk om rekening te houden met het volgende. Ten eerste, wat zijn mijn interesses? Waar zie ik mezelf later werken? Waar ben ik goed in en waarin minder goed? Ten tweede is het belangrijk om open dagen te bezoeken. Hiervoor kan uw kind zich aanmelden via de website van de hogeschool of universiteit. Het bezoeken van een open dag geeft uw kind de mogelijkheid om gastlessen te volgen, de sfeer te proeven binnen een school en om studenten en docenten vragen te stellen. Verzorgers mogen ook mee naar een open dag. Mocht uw kind benieuwd zijn naar een dag in het leven van een student, dan is het vaak ook mogelijk om een hele dag mee te lopen tijdens een meeloopdag. Tot slot is het belangrijk om te kijken naar de selectieprocedure. Heeft een opleiding bijvoorbeeld een strenge selectieprocedure, dan is het wellicht goed om een tweede keus te hebben als backup. Wanneer een opleiding een selectieprocedure heeft, ook wel numerus fixus genoemd, dan wordt er gekeken naar de cijfers van het voortgezet onderwijs, naar het cv en de motivatie van uw kind. En wordt het soms ook gevraagd om een toelatingstoets te maken. Ook voor het maken van een studiekeuze kan uw kind verschillende studiekeuzetesten maken. Bijvoorbeeld de studiekeuzetest op studiekeuzetest123.nl. Deze keuzetest geeft ook aan welke eisen de verschillende opleidingen hebben. Sommige leerlingen die een bepaald diploma halen in het voortgezet onderwijs, gaan daarna door met een andere opleiding in het voortgezet onderwijs of ze besluiten meerdere diploma's in het vervolgonderwijs te behalen. Dit noemen we stapelen. Zo kan een student na het afronden van een mbo 4-opleiding doorstromen naar het hbo en geeft het succesvol afronden van alle vakken van het eerste jaar van het hbo de student toegang tot het wo. Ook is het bijvoorbeeld mogelijk om binnen het voortgezet onderwijs na het behalen van een VMBO-diploma door te stromen naar de HAVO of om na het behalen van een HAVO-diploma door te stromen naar het VWO. Stapelen is een mogelijk gevolg van onderadvisering. Dit houdt in dat een leerling een lager schooladvies krijgt dan dat het eigenlijk aan kan. In de clip onderadvisering
vindt u meer informatie over dit onderwerp. Wilt u meer weten over het Nederlandse onderwijssysteem? Bekijk dan ook onze andere clips.